Gode Marius. Wir sind froh, dass jeder einer hier ist, nicht? Wo würde jeder gehen, wenn wir allein in die Kirche kommen, wird es Ende ewig hat alle nicht Mut gehabt, und du wirst allein ganz mutig gekommen, und ewig wieder zu bleiben. Wirst immer noch mutig bleiben, oder wirst dann auch anwägen vorne Haus und sind dann auch bloß noch anmutig, das ist all der ewig. Wir denken auf helemaal nicht an, wo je sehen, wir sind, an dem dort Menschen rum uns auch Mut weisen doen. Aber selbst ich kann du kriegst so schwer sein, wenn Menschen rum uns Mut weisen. Und das ist ein Weg von Gemeinschaft. Wir können alle bloß thuis bleiben, horchen über Radio, und some von uns zetten von der thuis, und das ist fein, wenn ihr thuis im Radio horchen. En ik wens ook dat we doorzetten, ja, de gemeenschap, even wanneer je niet kan hier zijn, maar de gemeenschap een met de anderen te hebben is something wat zei dat to me, ohne dat we veel weerbroken doen, niet? Zo, ik vrij me voor jou hier, dit waar je top te zijn. Ik vrij me voor dat we kunnen in God zijn woord neerkijken. En dat we kunnen dorp gaan en God zijn woord neerkijken, dat we worden something geleerd krijgen, en dan worden we met wat een huis voor, maar wat we niet herkomen. So jeder einer, wer entweder hier ist oder aus der Tür zetten da ist und horcht ist, mocht vor der Gott sein Friede uns hart regieren. Wir haben eine Botschaft, ich vertraue Gott, weil manchmal gesagt, Gott jaft uns da an, und das ist mir wichtig, aber was mir wichtig ist, auch erst, dass einiges klar, Gott sein Wort erst lang haben, von ein Eng mit dem anderen Eng erst eine gute Botschaft werden. Und macht den Dopwort nicht so große Unterschied, wohnt eng übernehmen von dir. Aber hier ist von dir in enge, wo ich geleitet wird, was nicht fremd ist, mir hat das auch viel zu mir selbst geredet. Ich hoffe, das von dir war. Von dir an ich ans Thema dessen weiß, das Verdorben von uns Selbstzentrum. En wat ik meen met dit te zeggen is, wanneer ik hier een beeld afmalen, dan moet ik er dit bij afmalen. Maar we hebben onze gedanken, of zal ik zeggen, ons innerlijke leven, dan moet ik gleich dit maar af te malen, als wanneer du, eentje van ons de gleiche Dombrad te spelen, oder wo dan we dit we hadden veel Feierkantje haks, okay, dan hast du, wel we mal zeggen, op een Brat oder op een Dash, dan hast du da vielleicht 20, 30 verschiedene Feierkantje haks. Wir können dort alles dosen an. Und es dort schafft ein Mensch sein Gedächtnis. Wir können von der an das Ding denken, wir denken an Jan Ding, wir denken immer an zwei Dinge zugleich. Das sind volle Dinge, wo Gott hat gemerkt hat, dass wir können immer bloß an ein Ding einmal denken. Wir können manchmal sagen, hostig an ein anderes Ding auch denken, aber wir denken allgemein, wir denken bloß an ein Ding einmal. Und der Port sind Männer und Früh ist dann verschieden. Da wird auch eine interessante Lektion sein. Wir wollen dürfen uns nicht so sehr neerlaten, aber wir haben alle einander von der eine Gedankensdose. Und wir haben veel verschiedene dozen wo we bijna kunnen zijn. We hebben alle eine doos, oder vielleicht ist es een etliche, aber bloß ein paar verschiedene dozen wo we gleich veel bijna te zijn. Wanneer we was in die leven inkijken, dan was het bij ons zijn dat aan gewisse dingen denkst du veel meer als aan andere dingen. Nou, maar even aan en de ene doos, dat zie ik, heb al lang geweest bijna geweest, door hoe ik zult zijn bijna geweest. Dan zeggen mensen, oh, dat ga ik ons vergeten. Als me al lang geweest bijgevallen. Zo, dit zijn zo'n dingen, dit zijn de gedankensdozen, wat aan mijn en die controle zit. Jeder gezonde mens, wat een gezonde verstand heeft, die heeft een langer controle en wonen dus die wel zijn met zijn gedanken.
En wenn du wunderst, als dat bij die schaffen dat oder nicht, dan kannst du die een beetje proeven. Dat is, wenn du sehr gewöhnliche Tag hast, wo alles nicht besonders dit oder dat anders ist, en dan ben je hastig, dan komt irgendwas. Kriegst een phone call, oder van de dag kreeg ik niet meer veel phone calls, ik kreeg vielleicht een WhatsApp, maar anyway, dat komt een nieuwe gedanke aan die dag nemen. Blijfst du dan immer nog aan de doos liggen met die gedanken, wo du bij door wirst, oder best du nu en onder doos bent. Wanneer we klaar zijn, dan worden we van door wieder dan en onder doos zijn. Weins van stootje. Dat diert algemeen stoot, wat we waren terug en de gewinnelige doos zijn. En zo, bloos omdat we het best verstaan, gleich ik de bijspel te brokken. We hebben lieblingsdozen. We hebben lieblingsgedanken. De je voor is door dat onze lieblingsdoos van onze gedanken, dat zie ik zelfs. En dan denk ik aan mijzelf. En dan gleich ik aan mijzelf te denken. En maar waar, dagen van eind gleich ik aan mijzelf te denken. De nächste persoon wat we gaan leren, je vielleicht gaan, er komen vielleicht andere mensen zijn, want we met die top zijn, die gaan meest niet mal te vrouw, wo kommst du de lang, wo staat het met die gezondheid, wat je dan in die leven, die kennen de meeste van reden, wenn die reden beeld waren reden, die was van 6 wordt, die zijn niet bekend en ene doos. En zo dat schwer te vinden, wo dem dat jeet. Manchmal wo we dat, en die wel ook niet zeggen, wo dem dat jeet, en dat heeft kan de goede oorzaak aan, dat is because hij wil niet aan die doos waar hij zelfs bent, is met zichzelf, en die wil hij niet bijna leven. Hij strengt zich aan en een andere doos te leven als in zijn ene doos van gedanken. Zo ik hoop dat bijspel maakt ons een beetje een beeld van onze gedankensdozen. Waar we bidden. Voordat we danken die van over deze gelegenheid. We danken die Heer dat we kunnen het vrije land leven, waar we kunnen zo steeds vredelijk opkomen en een gebed, waar we kunnen makkelijk zetten. Ik dank die ook dat u het mogelijk gemerkt hebt, dat even voor die wat van jou thuis zetten. Wat nu krijgt thuis zetten in de galstoel, in de stoel, en hoor je deze boodschap aan. Ik dank die dat ook mogelijk is. God, we danken die dat die geest mank ons alles schaffen deed. Ik dank die dat die geest en die schaffen deed wat hier van de op de bank gezet deed. Dat die geest en die schaffen deed wat thuis om radio zette. Heer, ik bid dat we alle worden ons opmerken. Help ons alle te verstaan wat weer dat, wat u meende deed, als u te de jongen en de ganze Heer reden deed door in Lucas en Marcus het 8e kapitel. God, wees ook ons. Zijn we op plaats. Ook wo aan de stad binnen en de doos binnen met onze gedanken. Waar we ons leven langzaam weer verleren dan. God, ik bid. Help me. Help ons alle. Wellig te zijn. Dit aan te nemen. En dit te verstaan. En dan doorop gaan. Ons leven terug te pauzen. Dat u verheerlijkt wordt. Amen. Want je wel beleid maar Marcus het 8e kapitel. We hebben vandaag niet een lange tekst. Marcus het 8e kapitel, de 35e vers. En dan wanneer we dat worden lezen, dan word je waarschijnlijk voet zeggen. Oh ja, dat is een ganz bekende ding. We willen het vandaag zo lezen, waarom? Zoals ik dan al veel gezegd heb. Dat we moeten de Bijbel zo lezen als wanneer we het nog never gelezen hebben. Wat ik met die meen is, dat we kennen niet pas, oh, dat heb ik al lang gehoord, dan mag ik toe. Veelmaal merken we den Fehler, dat dan vangen we aan te lezen, oh ja, dat heb ik al gehoord, dan krijg ik door, sluit ik het toe. En dan hoor ik dat gleich. Dan hebben we als natuurlijk 40 jaar eind datzelfde denk ik hier. En weet je wat, dat zo denk is, veel mensen hebben nu 40 jaar nog niet, hadden het nog helemaal gehoord, wat het te zeggen is. Dat is manchmal te wonderen, dat vind ik in mijn ene leven. Dan zeg ik te veel, we hebben het zo lezen, zo nog helemaal aan. Want u een brief opmerken is, en heeft die een kind die een brief geschreven, die een vriend. Dan doen we niet op een tweede paragraaf en zeggen, oh, ik weet al graag wat die
sei das. Dat er schrijven wel. Dan lezen we het al even. We zijn alles nieuwsgierig in ieder laatste woord. Dus dat zijn we van de nieuwsgierig nu. Markus het 8e kapitel. De 34e vers. Wat zegt het hier? Wat zal ik van dit leren? Het zegt, und rief zu sich das Volk. Zo, dat weer de mensen wat de rammen weer. Ik weet niet graag waar het is was, maar wie vingen dat hier klaar, dat de jongen die weer door, dat weer de 12 jongen, die waarschijnlijk weer hier dicht aan Jezus. En Jezus kon hij zeggen, hey, kom maar her, leef wat op je chick, nou wat je het nu aan, kom maar, ik heb something te zeggen. En dan heeft hij een kort stukje gedeerd, dan is er een grote heer mensen rammen was. Dat is plus een beeld. Aber er sagt, und rief zu sich das Volk, samt seinen Jüngern und sprach zu ihnen. Nu wil ik jullie wat zeggen. Zo van jou zijn we hier alle top. En nu zegt God zijn woord te ons, te mij en die. Het kan zijn, we zijn nu graag Heer, hier is wat we als Jezus dat zei. Dan zegt dat te eind. En keiner had nog dit gevraagd. Keiner had doorop aan, mal een timer ooit, we hebben mal van dit timer hier. Maar nu komen we hier al aan. Jezus is zo een man, we zijn nieuwsgierig. Wat hast du te zeggen? Dan zegt hij. Wer mir nachfolgen will, sorry, ik wil hem lezen. Wer mir will nachfolgen. Oké, dat weer, er zijn veel mensen die willen Jezus hingen omgaan. Veel Leute al. Der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Du en ik zet die van de vielleicht komt dan zum zeggen. Nou, wat meint dat? Wir sollen kommen horchen, nu sagt er dit, wat meint dit? Der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Ein Bild, habe ich nur gesagt, aber zu jener Zeit, dann wird Menschen Kreuz genäht. Von der und Tag, dann hier sind es das, en Ansland doen ze dat niet, aber en er steeds wat zult je doen, en Kanada, die eine Zeit ook, wat het jengem gesagt wordt, aber einige Menschen, die worden zum Tod verurteilt, nicht? Da hat das Mensch, was je doen, wat schlimm genug ist, dann wird gesagt, dass die hat dem Todesurteil. Was meine das ist, dass du wirst nu im Gefängnis sein, und dann, wenn der Tag kommt, dann wurde sie dir von der sagen, vielleicht 3 Jahre wieder, den Tag, die Stunde, dann wirst du eine enge Spritz kriegen, dann wirst du krank gestorben. Oder die wurden am Stollen absaten, die wirst mit elektrisch wurde angebracht. Das sind die Hälfte von der. So wie hier das manchmal, dass wir lesen das in der Post, oder lesen das anderes, dass die Mensch, der hat ein Todesurteil gekriegt. Dann weet wir alle kraken, was sich handelt. Das meint nu, dass die stirft, euer Lothar. Die haben alle Zeit sich zu bekehren und alles noch habt ihr immer, aber sterben die jedenfalls. Als Jesus das sieht, die nehmen das Kreuz ab sich und folgen mir nach. Dann können wir uns feststellen, dass wir tun, wir tun die Herd. Und ja, ich will Jesus herangehen. Und dann sagt er, die nehmen das Kreuz ab sich. Dann ist das nicht allmählich, weil die Kreuz sich vor den Menschen zu der Zeit. Dat dan kwam ons, wie nu stonden hier alle aan horsen, wat meint dat nu? Dan kwam dat tot hem zeggen, vielleicht een maand terug, vielleicht een jaar terug, aber dan weer des Nobber uit dem Dorp, der een Nobber, die had zich verschuldigd, en hebben alle de lijn gekeken, die ging uit dem Dorp uit, kreeg op de school, uit dem Dorp uit. Dit weer Tatsache, dit weer levend exempel. En eindelijk weer ganz klar, des Nobber, kwam niemand meer terug. Die jet nu uit dem Dorp uit. En die wordt buiten om Eiwa, worden ze dem Kreuz nog nemen, en daar wordt hij gestorven, en daar komen de vijanden vrede mee. Dat is dat beeld, wat we hier, dat eerste, der nemen das Kreuz auf sich und folgen mir nach, dat die ook aandienen, dat Jezus zelfs wordt ook voorop komen op dit was. So, dat is een beetje een opvallende beeld. Some worden zich vielleicht een beetje zo angstig uitkijken. Nou, waar we dan nog wieder? Dat komt ons plus 10 niet uit. De 35e vers. Ik lees het, wanneer je de Bibel leest, dan check door de kleine weer. Dat eerste woord en 35e vers, het zegt, dan. Hier is een oorzaak waarom. Wanneer een of ander heeft gezegd, dat maakt niet sens. Nope, zei al lang niet, dat doe ik niet. Dan hebben we hier ween
Englisch sagen wir because. Hier ist eine Ursache, warum du das tun sollst. Jesus erklärte. Dann sagt er, denn wer sein Leben will behalten. Oh, nu treft het al mij en die om. We hebben hier grootste stonen en we hebben hier grootste innerlijk gedacht, no, ik doe ons dit niet. Ik wil nog langer leven. Ik neem niet dat je iets op mij. Sonst dat hebben we niet. Denn wer sein Leben will behalten, der wird's verlieren. Und wer sein Leben verliert, der wird der Jan sagen, wat het iets verdrijven, der wird sein Leben verlieren, dat we geloord verstonen. En spricht, meinet und des Evangeliums willen, der wird's behalten. Wo die dat sens merken, dat als Jesus dit zei, dat een en de ander had zich om zich vrouwelijk uitgekeken en zegt, like, wat meint dit? Je iets op me nemen, ga uit een dorp uit, en dan word ik het leven holen. Niet schreeuwen, holen. We willen dus 35 vers in puddingen besonders uitchecken hier. Ja, want we dit vers willen dit was nu lezen, als dat hier handelt zich dat om een eeuwig leven, dan eraan we voet zijn in trouble nemen. Because, dat zegt de 35 hier, dat zegt, denn wer zijn leven behalten wil, der wird's verlieren. Und wer sein Leben verliert und meint das Evangelium willen, der wird's behalten. So dat handelt sich hier om ons irdische leven. Dat handelt sich om het leven, wie sterven. So dat handelt sich nicht om seilig te worden hier. Der tritt op ons nemen en dan zijn seilig te worden, dan wordt er ganz falsch zijn. Dat handelt sich om ons leven op deze wereld. Okay, dat moet we klaar hebben. Because they worden het leven behouden. They worden niet leven kriegen. They worden plus behouden wat ze hebben. We hebben nog even voorzoek lezen. Was hilfe ist dem Menschen, wenn die ganze Welt gewinne und nehme an seiner Seele Schaden? Oder was kann der Mensch geben, damit seine Seele löse? Wer sich aber meiner und meiner Worte schämt, unter diesen ehebrecherischen und sündigen Geschlecht, das wird sich auch des Menschensohn schämen, wenn kommen wird in die Herrlichkeit seines Vaters mit den heiligen Engeln. Goed, we lezen bloß die vers. We worden de meeste tijd spenden aan de 35e vers van deel. We willen ons dem er nog bechecken van deel. So sag ich am Anfang sehen, wenn Jesus hier sagt, wer sein Leben will behalten, der wird's verlieren. Und wer sein Leben verliert und meint um des Evangeliums willen, der wird's behalten. Der Vers fördert wird, dass wir hier da, da wird, nimm den Tritt ab, die entkomme herum. Weet je wat? En lang en eng kunnen we van Deus zeggen, hemel ab en die gedankenstoos te leven, wommelweilig en een ander te leven. Meer in die leven, onze gedankenstoos, dus ik het aan, onze gedankenstil, wordt einfach Mathe op een tritt gelegd. En einzige mensen, en ik weet niet hoe du aan dit best, aber einzige mensen hebben niets te denken, wanneer ze niet aan zichzelf denken kunnen. Dan ran we ladig. En dan wordt we aan de angst en de bezorgnis komen. Wat zal dan passeren? Dan wil je echt mijn leven verliezen. Jezus zegt klaar, wer zijn leven wil behalten, der wird's verlieren. Der wird's verlieren. Want du en ik worden met onze voordeel, zoals we die van de dag gewend zijn, vielleicht een einfache Beispiel, we zijn gewend, dat wanneer ons bijna warm wordt en vorig, dan hebben we een paar knijpen en dan draaien we een beetje aan, stouwen we een beetje aan, dan wordt het zo makkelijk ben. Maar wanneer het koud wordt en dan wil ik een beetje draaien, dan wordt het zo makkelijk. Krijgst we hebben onze huis en allebei hebben ze tot ingericht.
Nou, we hebben ons mal een Beispiel nemen. Wie voren nu met ons, hebben ons einfach een gescheiden Voertuig gekauft. We willen een reis maken door de Wüste, dort in Californië. 130 graden heet. We hebben ons mal een Beispiel maken. We hebben hier nu een Voertuig, dat heeft geen andere wijze, als dat we stalen dat aan. Dat we hebben er bijna leven kan. We moeten je durst voeren. En we voeren je durst. We hebben ons kunt een Voertuig leisten. Wat deze switches alle hebben. En we stalen dat aan. En we voeren de lijn. En het leven gaat goed. En dan maar eenmaal dan komen we bij een stad. En dan zijn we door. Als nog mij hebben. Lied en er Voertuig. Die voeren je de lijn. En dat tweede. Dat danst uit een kaber uit. Die lied die versmachten door bijna. Wenn grote hat. En dat is ganz klar, dat wanneer die worden ontvangen, die aan te stalen in cabs, dan worden ze niet einfach voorkomen. Dan worden die ook stel en zeggen, hey, stelt je tot de mal aan, door is het knoop en door doe je een beetje omdraaien en dan worden ontvangen te schaffen in je cab. En dan worden Jan zeggen, no, we draaien hier onnusch, wie had het zo dit. Dan worden die ook bezig zijn en zeggen, nou, wo is het mogelijk? Dat lied zo blind was stop worden zijn en voorkomen hier. Want het zo einfach wordt zijn te leven. Wie worden weer de lijn maar in verzekerd te bereden, dan worden ze zeggen, dit wordt nog schaffen, dit moet schaffen. En die ook worden bezig en zeggen, wat kan schaffen? Er wordt niemand schaffen. Dat is nog keiner doorgekomen zoals dit. En dan wordt Jana zeggen, dat is meer gedaan. Ik word het danach zoals dit doen. Dan wordt die bal alle zeggen, man, hier is einfach op ernst something anders. Alles wat Jezus gezegd heeft, is dat dit stich op wat een mondje van ons fleischlich beweegt, wordt niet schaffen. Jane Lee, de vorm had Voertuig de lijn, en dat is een down van du ook zegt, dat schafft was, dat wordt helemaal schaffen. De hele eenkoppig, engvast, en zei, ik word aan deze donners ontstalen. Dit is ik dat ik stel dan eens. Wenn ik dan stalen, dan zal ik een andere kracht aan mij inlaten. En dit cab, dan zal er 6 weer controle krijgen als ik. En ik zie, hier zie ik controle. Jezus zei, wer zijn leven wil behalten, der wird's verlieren. Van nou is een mondje nog immer aan dit verzekeren uit te vingen, als ik dat niet wat kan houden. Mijn was en stil mijn leven ook nog houden. We geven niet no, we geven niet bij, we houden vast. Wenn ik denk aan mezelf. Dit kan veel verschillende wezen. Dat kan einfach zo'n wijs zijn als dat mij is erg behandeld worden en ik kan niet loslaten. Dat kan lijkt zijn even ik direct met God. God heeft laten worden in mijn leven aankomen en ik geef niet bij, ik geef me niet aan. En ik hou vast. Dit kan zijn dat ik weet dat ik leef in een zin wat ik nog niet zal, maar ik zie te groot te mijn zin te betalen. Ik denk aan mezelf. Dan kunnen we dit nog veel breder maken en veel meer kleinere dingen vielleicht niet maken. Weet je, dan kunnen we einfach mal zo'n kleine dingen gebruiken als in ons familieleven of in ons ehestand, niet? Ik weet het goed dat het niet ganz reich is, ik te mijn vrouw laatst weet. Maar ik zie helemaal niet opgewassen met mijn vrouw of mijn man gaan en zeggen, hey, ik ga erg gedaan, dat me leid. Ik blijf in mijn doos. Of als het staat met mijn kinderen. Ik weet, ik merk veel ouderen zijn al zo weet gekomen als dit, dat ze zeggen dat ze al ver in het kinderen. Dat ik weet dat ik veel gemerkt. En hij zei dat vielleicht nach ihrem Mal. Aber wir wurden ans Schemmel weer te zeggen, woonfehler. En dat is hoeveel de grote onderscheid is. Dat kind wordt lijken te weten, aan woonfehler denkst du? Denkst du eraan dat du mij mal zo dom zit, als ik nog maar klein ben? Oder de vrouw, oder de man, die denkt helemaal, nou woonfehler, veel fehler, ja, veel fehler. Maar woonfehler. Denkst du er nog maar aan
dat du kommer om mij denken des? Over dag, wanneer du op een stapel en arbeid bent? Denkst du dat nog maar aan dat du mij weien doen hast? Mij dan gezegd hast? Laatst, als du wel eenmaal dal weerst, als du eigen doet ontje? No, dat zie ik te groot. Dat kan ik niet. Ik blijf in mijn doos. Dit is de doos wat du en ik worden opgegeven moeten. Om vrij te worden. Om het leven te krijgen. We reden niet van uit het leven. Omdat we niet worden en verdorven. Weet je, wanneer ik aan dit denk dan check ik mijn in het leven de lijn. Ik check de lijn van veel mensen waarin het op je zitten heeft. En dan zit het. Dat groospapa had het al zo. Papa had het zo. En ik had het ook zo. Maar wat we niet mooi doen is, op veel steden, dat volk neemt langzaam weer en weer en weer af. We leven in mijn video. En mij hoort het. Dit is wat ik geloof wat Jezus meint. Die verleren het leven. We kunnen zeilig worden, maar we verleren ons genieten. Wat is een weg van een zelfsicher of een zelfcentrum? Ik zeg eerst dat verdorven van een zelfcentrum. Dit is de persoon wat veel aan zichzelf denken deed. We hebben vielleicht wat zwaarder beleefd. En nu denk ik, en we waren om mezelf. Meer als ik behandeld word, ik denk om mezelf. Eentje van ons heeft vielleicht niet meer really wat zwaarder beleefd. Maar mama dacht aan zichzelf. So ik had het aan de lijn gehoord. Papa dacht aan zichzelf. Ik had dat de lijn gehoord. En nu denk ik om mezelf. En ik verder tijd lang is, dan worden mijn kinderen van aan zichzelf te denken. We denken aan onszelf. En weet je, een persoon wat veel aan zichzelf denken, die wordt zeer leeg wat hij zeer wij doen worden. Zij leeg heeft te veel oorzaak te feilen door aan wordt recht behandeld. Dat zelfdenken is werkelijk een zeer grote verlies voor ons. Predikers ranen een grote gevaar veel aan zichzelf te denken. Urgent leiders ranen de gevaar. Een mens wat veel aan zichzelf denken deed, horst. Een mens wat veel aan zichzelf denken deed, wordt entweder groot worden, er wordt weinig van zichzelf houden. Dat is zomaar krijgt hetzelfde probleem, maar dat gaat zich zeer verschillend veel. Een grootheid of een weinig geveil, dat verdorft ons karakter. Geen mens gleicht met een groter mens op te zijn verlangen. Dat is een kort stilzijn, waar we aan schaffen niet kunnen. Geen mens gleicht met een mens op te zijn, wat niets van zichzelf hulde verlangen. Because dat raakt meestal een probleem in. Zodat je hebt een versteerde karakter. In dit karakter, en er staat dat hij een zeeën is, dan je hebt dat een los, maar zeg. Wat passiert is, een versteerde karakter, dat je hem door, dat hij zichzelf aanvangt te bejammeren. Een zo veel dal. En de andere, die je rood een depression. Deze soort karakters, die zie ik immer meer onderkenning. En zo wanneer ik in krans kom, dan word ik te die beeld ook van mij reden. En van mijn video. En wat mij alle geworden is. En dat duurt kwijt lang, dan wil ik die ook in mijn doos binnen hebben. Because dat is einfach zo wichtig, wat met mij geworden is. Mij hangt op meer mensen in mijn doos in te slapen, wat we niet in worden is. Dat ze schwinden, dat de mensen rammen ons dit inworden. Dat kan zijn als die kind. Dat is vielleicht die partner. Maar ze schwinden dat het feilen, dat du was ook in ihre doos ha, dan vangen die zich aan te weren. Jeder einer, du en ik dan ook beide. We willen niet in Jan zijn doos leven. Was du? No, keiner van ons gleicht aan die doos te leven, because het schenkt er ben. We kunnen voor zurück. Maar Jana, die gleicht te ben, hij wil ons te ben. Zijn du en ik zijn karakter? Deze persoon, als Christus Jezus zegt, die heeft ihr leven verloren. Nu red ik niet van een eeuwig leven, maar het leven wat je kunt herschenken. Hoe zijn du en ik van jou? En wonen doos leven du en ik? Ik wil voor jou als je een paar dingen als rood geven. Ga ik mij maar met mensen op je zitten hebben. Best u een persoon wat veel aan zichzelf denken deed? Best u een persoon wat veel voor zichzelf beden deed? Dat is gewoon erg dat we voor onszelf beden doen.
Aber es ist wichtig, dass wir klar haben, dass wir vielmal nicht für uns selbst beten. Und dass wir das weiter, dass wir das glauben, dass wir sind in Gott sein Schar. Wenn dein Kind op een van met voor, op een 40 met voor het met die, en du forst, en dat kind zegt, en maar papa, of mama bij voor het, pas op, ik zie ook met. Wie veel ons niet zo lang je eet, doven, dat eerste paar maal dan is ons tot nog een beetje wat weet wordt, en wordt het kind dat einfach verlaat zich op zijn voor. Wie erwarten dat de kinderen worden meest voor het zweite oor, wanneer papa stier is, dan zie ik zonder zorg. Van God, dien leven regeert het, best du zonder zorg? Oder denkst du immer noch aan die, oh God, help me, leid me recht. No, we moeten dan denken dat we vertrouwen op God. Dat is niet nodig in onze doos te leven. Wer is er nog voor wem veel te beden? Wer is er nog om wem veel te denken? Leefst u van jou en die doos? Dan neem van jou die doos, die gedankensdoos, waar du aan die zelfs denken is. Neem die op een kriets. En dan word je van te leven. Weet je wat? Veel van ons worden maar iemand zeggen, nu hou ik die te gaan. Veel van ons, ik leef het laatst van prediken, worden zeggen, mij als zou je recht behandeld worden, maar nu laat ik los. Dan moet iemand gaan doen, echt die mensen, wat we allemaal een beetje uit de stich verzieken te gaan, beetje zo blij veilen, dan kan ik die vriendelijk in je zeggen gaan, en ik kan die zijn, mensen. Ik kan mijn vrouw, en er staat dat ik niet over jeder kleine ding loop bouderen. Oder mijn man. En er staat dat mij zo lijkt wat weet het. Maar ik uit mijn doos eruit stap. Dan ga ik de kracht dem te zijn. Weet je waarom? Because du wordt ook meer aan dat die dat weet het. Because du leeft niet meer in die doos bent. Du leeft nu in de doos van zelfsloosheid. En ik heb wel lang van reden, wat zijn dat alles voor dozen. Maar we kruipen uit onze doos uit. En weet je wat? We kunnen je slauw worden, we worden het meest niet aan. Ons kan dan gezegd worden, we worden het meest niet aan, because dat traft aan de laadje doos aan. En van de doos leven du en echt van jou. De wol is mijn dienen. Wat Jezus hier voor zich te leren is, dat onze leven zal nu omgedraaid worden. Zo dat we veilig zijn met om de wagen om iets te gaan. Dat is een leven gedreven het leven voor Jezus. De leven wat du en ik gaat, dat is de doos en wat we worden leven. Moet God ons zijn. We zijn het lot.